Koud licht. Dit blauwe licht verhult wat ik mezelf in al die jaren heb aangericht. Een encrypted bericht van mijn lichaam met de vraag hoe het gaat en hoe lang we nog zullen doorgaan. De oorlog die mijn lichaam voert, krijgt een gezicht. Sta het naar de spiegel met mijn tong tussen mijn vingers, wat een aangezicht. Waarom is dit? Wat is dit? Is dit de weerspiegeling van die gloeiende TL-buizen op mijn glanzende speeksel? Het raadsel dat mijn lichaam nodig heeft om zijn tol uit te drukken voor de lol in mijn leven? De tegenbeweging op alcohol en pijnverlegen middelen? Waarom is mijn tong wit? Alsof ik sos heb gemorst. Alsof de vocht in mijn mond vruchtbare grond leek voor schimmel. Alsof. Fuck, heb ik schimmels? Was de ongemakkelijke vraag die hij zichzelf stelde daar voor de spiegel op de 11e van september? De zoetzure bitterheid van zout in een wond. Mijn tong doet pijn als ik wakker word. Ben ik wel gezond of heb ik het deze keer echt te bond gemaakt? Vraag ik me af. Mijn lichaam is een tempel met afbrokkelende stadsmuren. Een strijd tegen huurlegers van ethanol en nicotinezuren. Hoe lang zal dit nog duren? Hoe lang nog? Mijn zwoele stoomhok dat ik met menig meisje mocht delen. De plek die ijskappen deed smelten en reisjes het waard maakte om het eten. Mijn privékamer voor smakelijk vertier, plezier op de meest subtiele manier. Interne drugscourier, een dier in de slaapkamer, mijn sterkste spier. Waarom is mijn tong wit? Ik vraag Google om antwoorden en bid hoopvol voor verzachtende woorden, maar je kent Google nooit zachter geworden. Blaasjes, aften, kwaadaardige krachten, leuko-plakkie, kanker lijkt een verdachte, we wachten af. De scheuren in de groeven van mijn tombe der verloren maaltijden, waar bacteriën vertoeven en hoe ze zich verspreiden. Onderzoekend noem het cell-tracking, daar deed ik de volgende ontdekking. Uitpuilend, kronkelige vlees, bonk, tuitend, wild vlees, situatie uitbuitend. Dit is te veel. Fuck. Er zit ook nog eens een vleesblob in de achterkant van mijn keel. Gedachten beginnen. Ik wil kunnen blijven zingen en kunnen blijven zoenen, blijven filosoferen, blijven voelen. Vanaf nu ga ik het goed doen. Ik zal stoppen met blowen en mijn gemakzucht verhinderen. Mijn snoepgoed, hou het voor de kinderen. Ik hou het bij vingeren, tanden poetsen. Ik zal mezelf elke dag dwingen. Mijn gedachten rennen, zijn ze nog te temmen? De stemmen van personen in mijn hoofd die je niet ziet. losse flodders. Ik schiet woorden omdat ik niet weet wat de morgen biedt. Het lied van het leven improviserend, omdat je ook niet weet wat God nou echt verbiedt. Je krijgt wat je verdient, toch? Mensen hebben geen duidelijke signalen voor zijn hartstilstand krijgen. Lees ik net, terwijl de dokter binnenkomt lopen. Ik leg hem mijn casus voor met een passage over mogelijke moordende ziektes, waar ik ooit over heb gehoord. Totdat hij me stoort in mijn verhaal en vraagt mijn mond open te laten. Hij zag snel wat het was en zei: Bob, ik zat er verslagen bij, maar zei: Daniel, hij zei: Die vleesblob.